En deze vakantie ga ik maar even lekker fietscourieren. Ik ben fietscourier omdat mijn moeder die heeft een eigen fietscourierbedrijf. En deze augustusmaand neemt ze vakantie. En dan kan ik een paar ritjes van haar overnemen. Hallo, met de fietsvriend. Oh, pakketje bij de rechtbank. Bernas is weg. Kom eraan, tot zo. Wat je moet doen is altijd je mobiel bij je hebben. En ja, dan word je dus gebeld door een bedrijf. En dan moet je een pakje ophalen. Ik vind het heel erg leuk om te doen. En het verdient goed. Dus, Hoeveel verdien je? Ja, het kan oplopen tot €15 per uur. En mag je dat wel als 13-jarige? Ja, kijk, als 13-jarige mag je 1 ritje per dag doen. Dat mag wel. Vaak zijn het wel hele belangrijke pakketjes. En ja, die mag ik dus absoluut niet kwijtraken. En die moet ik ook, ik moet er gewoon heel erg goed voor zorgen. Want er is een groot probleem als ik ze kwijtraak. Hoi, goedemiddag. Je hebt wat voor ons. Ja, die is passie. Oké, dankjewel. Oké, tot volgende keer.